Oei, het is je boy QC. En ik heb slecht nieuws en goed nieuws. Slecht nieuws is, ik weet even geen introotje. Het goede nieuws is... ik weet soms niet eens meer wat ik met mezelf aan moet. In ieder geval, oei, het is je boy QC. En we zijn er weer met een nieuwe video. En wij gaan vandaag weer reageren op Reddit reactie. Dit is een tijd geleden, hele tijd geleden. Maar we zijn er weer. En ja, jullie kennen de pagina QC's Humor. Daar worden memes voor of over mij gegooid. En vervolgens ga ik daarop reageren. Dus ik ben benieuwd wat jullie nu weer allemaal hebben gedropt. En ik wil jullie ook even attenderen dat jullie zeg maar meer actief moeten worden erop. Zodat ik ook weer meer actief erop kan reageren. Dus laten we het weer een beetje oppakken. En dan kunnen we vaker Reddit reacties doen. En zo niet, dan niet. We doen het gewoon eens in de zoveel tijd. Ik ben niet zo moe. In ieder geval, laten we beginnen. Oké, we hebben weer een activistje. We hebben een activistje. Ja, daar kan ik wel vaker stuk om gaan. Er staat ook HQ gaat hier stuk om. We hebben weer een activist. Je bent zeker van je zaak. En ik ben benieuwd. Ze heeft in ieder geval een opvallend outfitje aan. En volgens mij wordt ze weggeslikt. Extension! Oh nee. Extension! What do we want? Ja, lekker mevrouw, die heeft alles op een rijtje. Dat was tot en op het slappetje van haar. Niet knoeien met de planeet. Ah, ja, niet knoeien met de planeet. Maar vervolgens wel gravity op de gebouwen spuiten. Hè? Maar dat mag dan weer wel. Ja, jullie weten hoe ik hierover denk. Ik denk, maar ja, ik hoef dat niet meer weer uit te leggen, maar ja. Spijt voor climate justice, zeeo. Take me by the hand. Fight for climate justice! Fight for climate justice! Take me by! Is wel een song, is wel een song. Ja, ja, in principe doet ze, ja. Ze geeft niet op, dat kunnen we wel zeggen. Fight for climate justice! Fight for climate justice! Take me by the hand! Strong in solidarity, we stand! Curaçao douche! Live! Waar de fuck komt dit vandaan? Wat heeft het ermee te maken? Er komt gewoon een random guy tussendoor die zegt: kan je een Curaçao douche live? Oké, wacht, ik moet me eventjes beseffen. Dus zij is aan het zingen hier. Let op: Curaçao douche live! Kijk, ze stopt gewoon gelijk met zingen. Oh man, dit is zo random. Was op zich wel grappig, vooral het laatste stukje maakte het leuk. Maar dit doet me gelijk denken aan zo'n andere filmpje die ik vorige keer zag. Hier, kijk. Ik ga nu al stuk. Dus dit is ook een klimaatactivist. En die wordt ook weggetakeld door de politie. Maar kijk al hoe ze erbij ligt. Dat betekent, ze wordt gewoon gedragen als een plant. The government's inaction on climate change is a death sentence for us all. United Nations have said we have no new oil. Liz Truss wants to open 130 new oil licenses. That's a death sentence to this planet. Ja, ze maakt wel een boodschap duidelijk, maar kijk hoe ze wordt weggetild. Hier, mevrouw, ja, mooi verhaal maar. Gaat u maar eventjes mee. Ja, dat vind ik prachtig. Goed, genoeg klimaatactivistjes. Laten we doorgaan. Video van mama. Mama, ik zit vast. Hoe vaak is het nou al aan je gevraagd? Mama, ik zit vast. Hoe komt die? Hè? Hoe komt die ook aan een... Normaal word je gefouilleerd, toch? Of kan je sowieso niet bij je telefoon? Hoe krijgt dit nou weer voor elkaar? Mama, ik zit vast. Hoe vaak is het nou al aan je gevraagd? Mama, ik zit... Ja, ze wouden niks op. IKEA-medewerker. Ah, man. Wat is op? Dit is gewoon... Dit is een fresje outfit. Een fresje outfit. Zo ziet hem wat ik geel draag. Dat heeft niks te maken met een IKEA-medewerker. Dit is gewoon fris. Kijk, de pet is wel misschien lichter geel dan dat zeg maar mijn bodywarmer dat is. Maar verder is het gewoon een... dit is gewoon fresh. Dit is gewoon fresh. MBO be like. Wacht, we hebben kussen gevonden. Wacht, we gaan slapen. Hey, kom hier weg. Oh, hij wordt boos. Oh, hij gaat hem achterna. Hij gaat... Ja, het is recent en ik ga niet voor je lichaam. Bro, dit is echt MBO. Dit is echt MBO. Waarom ik? Ah ja, onschuldig kussengeveggie. Je moet altijd kunnen. Maar niet mijn kussen. Ik wil slapen. Ja, leuk. Typisch MBO. Ik ken hem. Je gaat me niet zeggen wat het is, toch? Ik ken dit verschil. Je gaat me niet vertellen dat dit zeg maar een... zo'n doosje is waar bounce op staat. Waarschijnlijk laat hij het op de grond vallen en dan komt hij terug met het welbekende geluidje. Je moet echt teleurgesteld zijn hier. Als je dit grappig vindt, ja, ja, dat is teleurstellend. Dat is heel teleurstellend. Maar goed, we kunnen hem kijken.
koud vandaag buiten, jongens. Ik had het wel warmer verwacht. We gaan door. We gaan door. Gaan we niet laten pakken door dit. Deze moet ik hier zien. Ja, deze heb ik al gezien. Dit is een, ja. Hier, mijn man is vandaag overleden door gepaneerde blaktyfus. Ik weet niet wat blaktyfus is. Maar goed, ik, mijn mattie, we gaan stuk. Spreek uit! Wat? Gewoon weggestuurd, bro. Ja. Ja, dit was zo sad moment. Maar de meme is gewoon hartstikke goed. Ik weet ook niet, zeg maar, hoe je dit voor elkaar hebt gekregen. Ik zal het een beetje uitknippen. Maar hoe je op de gedachte bent gekomen. Maar ja, dit is een goede meme. Dit is een goede meme. I keep it undercover. Dit zag ik niet aankomen. Ik denk ook niemand. Niemand ziet een mens van misschien minder dan gemiddelde lengte achter zoveel lange mensen staan. Ah! Wat gaat er gebeuren? Ik ben lang niet meer gepakt door dit soort video's. Oh nee. Alsjeblieft niet, wat gaan jullie doen? Wat gaan jullie doen? Ik dacht er kwam nog iets achteraan. Maar deze disrespect is al groot genoeg. Ah, wow, dit is gewoon geen respect. Waarom wordt de kleine mens hier zo teringwijs gegooid? En waarom vind ik dat grappig? Kijk, mevrouw. Ja, je mag er niet meer op lachen. Ah, man. Ah, man. Daar gaan mijn karma punten weer. Oh, man. Er wordt gewoon gesmeten als een teddybeer. Ja. Maar eerlijk, de mensen die echt naar de hel gaan zijn hier op beeld. Hier hebben wij niks mee te maken. Wij reageren slechts. Oh, deze wordt toch even getroond. We hebben een wee. Maat, ik scroll één video naar beneden en ik kom... Oh, is dit een teken van boven of zo? Word ik getest? Word ik weer getest? Dwarf blob launch. You ready, bud? I'm so ready. Let's do this. So am I. Let's go. Woo! Hoeveel mensen gaan ze springen? My goal is to send John to Mars because I feel like he could do some good life. Hij wil niet goed zijn. Hij wil niet goed zijn. Oh nee, ze gaan ook met twee mannen ook. Wat? Ai, nee man. Oh man, waarom ga ik hier zo goed op? Juist als persoon van bijna 2 meter moet ik dit zeg maar gewoon niet ondersteunen. Oh, die man maakt meters, het is niet normaal. Het is ook zeg maar het muziekje wat erbij komt, de slow motion. Het is al. Kijk, razen. Kijk, daar gaat hij. Oh, man. Ja, en dan waarschijnlijk het blubje, maar daar zijn we niet meer gevoelig voor. Ja. Oh, nu nog zonder slow-mo. Ja. Nee, man. Dit is wel kut. Waarom gaat hij, zeg maar? Kijk, hij gaat hier weer de lucht in. Kijk, zie je die kleine beentjes hier? Blip, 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 blip. Kijk, let op. Oh, man. Waarom? Waarom? Ik heb mijn best gedaan. Oké, dit is clean. Dit is clean. Ja, man. Het is wel accuraat. Dus het baardje is lekker vol. Ik waardeer dit wel. Ik kan vast niet van jou. Dit is cute. Ook precies een beetje op mijn neusje zo. Dit is nice, man. Wow, en ik weet niet waar je dit hebt gemaakt. Volgens mij is het ook nog eens op een school. Maar chapeau. Dit waardeer ik. Een keertje iemand die mij probeert na te tekenen. En niet zeg maar de meest belachelijke foto ooit gebruikt. Dit is ja. Ik kan het waarderen. Wow, word ik getest? Waarom? Dit zag ik niet aankomen. Normaal zie je altijd eerst een klein mens. En vervolgens zie je zeg maar daarna oh, ineens een klein autootje. Of dat hij aan mijn veter zit. Of noem maar wat op. Nu is het omgekeerd. Dit zag ik niet aankomen. Ah, dat wordt dit. Ja, sorry man. Ik dacht nog in mijn hoofd, alsjeblieft zet hem niet weer verder op de baan. Want dat gaat me killen. Oh, man. Waarom word ik zo getest? Maar, ik heb toch al gelachen. Nee. Maar ja, wat moet ik anders van maken?
ik heb toch al gelachen. Het maakt niet meer uit. Het maakt niet meer uit. Ah, oh, man, maar dat terugzetten zo snel, dat maakt het hem gewoon. Kijk, snel terug. Ja, oké. Oké. Okay. Ja, toch? En in één keer, bam! Ja, toch? Lekker, man. Ik wou net zeggen, ik ben zo blij dat ik zeg maar gewoon... Ik had verwacht iemand zou een Shrek erna zetten. Of de meest gehate foto. Het ging zo lekker. Het ging zo lekker. Ik dacht, ja man. Nice dat iemand dit heeft gemaakt. En dan flink je me dit. Ik kon het weten. Dit blijft mijn publiek. Dit blijft Reddit reactie. Ik kon het weten. Het ging te goed. De koptelefoon is af. Dan weet ik wat dat betekent. Zet bij het einde van de video. Ik hoop dat jullie hebben genoten. Vergeet niet te liken, te subscriben. En dan zie ik jullie bij de volgende. Ik hou van jullie later. Goodbye.